we zijn hier in Lauwert om rotzooi te zien. Waarvan ik al wist dat ik het net nodig ging. Vorig jaar dacht ik dat ik al en nu ben ik er weer en nu denk ik het weer. Maar toch is het weer hartstikke leuk hier in Lauwert. Mooi, bedankt. Hoi Aljaar, ik ben je Joert om boeken te verkepen vanavond van maar €1. En verder is ik weer een heel soort rommel erbij kepen. Gedaan al in Stiensson, daar weer de Binnenmarkt voor de band van de basisschool. En daar hebben we al een prachtige mooie vlooienmarkt georganiseerd door Spelotheek Alle Kaballen uit Stiens. En dat is geweldig voor ons. En we zeiden, Joert, maar we nog even naar de auto. Gelukkig kunnen we de auto hier makkelijk parkeren. We kunnen natuurlijk ook wel op fietsen, maar we zullen eens even zien wat hier te beleven is. Ik zal Joert even moeten merken. Even zien wat er even mooi is. Ik krijg natuurlijk even bij de avondwest en leuke boeken hellen. Dus dat is wel weer